Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Vereniging van Bedrijven die verzekeringen aanbieden op Curaçao is erg teleurgesteld in de drastische tariefswijziging van het CEOS. Eerder deze week werd al bekend dat sommige tarieven 25% zouden stijgen voor mensen die particulier verzekerd zijn, maar in de praktijk kan het oplopen tot 80%. Dat heeft de vereniging aan de Extra laten weten. Zij vinden een dergelijke verhoging ongepast. Er is onlangs een nieuwe persoon aangehouden in de zaak Venus. Deze zit nog vast. Vorig jaar werden in de zaak ondernemer Michael Koenze en zijn echtgenoot al opgepakt, samen met agent Seinpaal. De personen worden verdacht van mensenhandel en mensensmokkel en het dwingen van een groep vrouwen tot prostitutie. Schokkend was dat de vrouwen daarbij erg slecht werden behandeld, zo bleek tijdens de regiezitting van de zaak. Ze moesten soms werken van 10 uur 's avonds tot 11 uur 's ochtends zonder pauze, werden overdag opgesloten in een kamer en mochten geen contact opnemen met familie of vrienden. De zaak moet nog voor de rechter komen om te worden behandeld. Refinerie de Isla heeft laten weten dat er nog voldoende interesse is om de raffinaderij over te nemen na 2019. Binnenkort staan gesprekken op stapel in Amerika en Engeland. Die zullen worden gevoerd door de Project Management Organization. Volgens de Refineria di Curaçao is er dus nog veel interesse, maar dringt de tijd, want aan het eind van het jaar loopt het contract met PDVSA af. Voor het eind van volgend jaar moet de eerste fase klaar zijn van het project Pen Alley. Dat is een project waarin uiteindelijk 50 luxe appartementen zullen verrijzen aan de Penstraat, naast Landhuis de Goede Hoop. In dat landhuis moet over 3 maanden de deuren worden geopend voor een nieuw restaurant. Die staat onder leiding van chefkok Lars Keus. Het gaat over een groot project voor Curaçao waar al lang aan gewerkt wordt. Deze week werden de laatste handtekeningen gezet. Er zullen dit weekend alcoholcontroles plaatsvinden op Curaçao. Het Openbaar Ministerie wijst erop dat rijden onder invloed een misdrijf is en deze overtreding recentelijk nog heeft geleid tot boetes van tot 800 gulden en voorwaardelijke straffen. De politie waarschuwt iedereen die dit weekend de weg op gaat om na te denken over vervangend vervoer als je gaat drinken. Het Curaçaose zaalvoetbalteam heeft gisteren met 9-4 gewonnen van Amerika. Dat gebeurde tijdens het WK zaalvoetbal in Argentinië. Tijdens het toernooi werd dus gewonnen van Amerika, maar ook van Bolivia en verloren van Marokko en Colombia. Curaçao kan niet verder meer gaan met het toernooi, maar heeft toch indruk achtergelaten, zeker met de laatste wedstrijd en de 9 doelpunten tegen Amerika. Bij een overval op een geldtransport op de luchthaven van de Mexicaanse stad Guanajuato hebben zwaar bewapende overvallers meer dan 20 miljoen Mexicaanse pesos buitgemaakt. Dat is bijna 2 miljoen Antilliaanse gulden. Mexicaanse media melden dat de daders erin slaagden om met een terreinwagen op de luchthaventerrein te komen en de overval pleegden op een geldtransportwagen waar net het geld in een vliegtuig werd geladen. De overvallers zijn ontkomen door dwars door een hek aan de rand van het vliegveld te rijden. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.